Kijk, laten we die fiets zitten. Nou. Ja, je bent echt wel boos omdat het niet lukt. Maar schat, nee. Wat is fiets met jou gevallen? Wat is er bovenop gevallen? Dit is ook Jasmijn de fietstimer. Daar heb je nog helemaal niets te zoeken daarmee. Snap je? Je bent nog een klein beetje te klein voor dat. Ja. Nee, klaar. Klaar. Ja, nee. Zullen we maar eventjes de schuur in rijden? Kom maar. Gaan we de schuur in rijden en dan is het klaar. Dan bergen we hem op en niet voor Jasmijn. Ik ben helemaal niet blij mee als je het kras erop maakt. Ja, en als jij dan groot bent, dan is het niet jou. Echt waar. Ja, echt waar. Ja. Oh. Huilen is niet meer nodig.